Het is 4 uur. Goedemiddag en welkom bij Joert. Het opknappen van bedrijventerrein Veenenkoten in Jesterwoude is weer mogelijk. Een perilien waat de stekker nog uit het project Lutsen. De woningcorporaties zeggen troch de recessie net meer zitten om nieuwe huizen te bouwen. Maar de gemeente wil het geld dat het Rijk en de provincie beschikbaar stelt haar net erin litten. Het is een doorn in het oog van iedereen. En ook iedereen zegt, ja, wanneer gaat daar nu echt eens een keer wat mee gebeuren? En zoals ik u net al heb verteld, het is uiteindelijk de poort van het dorp. Het is de toegang. Ja, en u bent het met me eens, zoals het er nu bij ligt, dat is toch geen blik waardig. Maar de opknapbeurt moet ik de week hier een kwartier weer wat meer bij het dorp belutsen worden. Het moet dé oplossing wezen voor het bestrijden van grote natuurbranden, de blustekken. Hein van Dijk van de brandwacht van de Jouwer kwam op het idee van de tekken. Het principe is heel simpel. Je pakt de grote tekken en loeken hem oer de brand hinnen. Totdat er geen zuurstof meer bij het vuur komt, gaat de brand uit. Van Dijk kwam op zijn idee naar de natuurbrand in het Vochteleveen. Daar moesten we maar de vuursweepen moesten we daar los om die brand te bestrijden. Nou, dat was al een gigantisch dreigende klus. Want we hadden een soort last van de hittestraling. Nou ja, dan kom je dus thuis helemaal kapot. En dan denk je van, nou, dit is toch ongelooflijk dat saaijoeten daar nog steeds moet. Dus het zou toch wel op een andere manier kennen. Het is net voor het eerst dat Van Dijk wat nijs uitvindt voor het brandwachtwerk. Jederal betocht er het jarrenpak. Het rivierke de Linde in de Stellingwerven mat weer kronkelje. Over een traject van 100 kilometer worden de bochten, of ik wel meanders, weer ombrocht. Jet iets slingeren de Linde volle meer. Begin 1900 werden de grootste kronkels uit de Linde hellen in verband met het vervier van turf voor het water. Die bochten komen weer waarom. Het werk begint aan de westkanten van de Kontermansbregen bij de Hoeve. En het stuk wat we nu oppakken, het eerste stuk waar we mee beginnen, dat ligt hier oostelijk van Kontermansbrug en dat gaat over een stuk van ongeveer 1,5 kilometer. Net al in de bochten komen waarom. Er komt 600 bunden nieuw natuurgebied bij. Van de eerste deelprojecten is het geld roen. De provincie is in onderhandeling met het Rijk om de rest financierd te krijgen. Schaap verwacht dat ik dat geld er komen zal. De politie had justermiddag de handen vol met de aanhouding van een 28-jarige inwoner van het Jereveen. Een volslagen wenweek moest toch de politie aanzet worden. De man wie schoon bij een inbraak. Na onderzoek wordt de politie hem thuis aanhouden. Hij naaide uit en ging op het dak zitten. Omdat de man drugs broekt hier, waar de brandwacht inschakelen. Die pleert de springkessens om de wenning. Uiteindelijk voelde de man van het dak en kwam op het plotdak te landen. En daarbij brutste zijn heup. Miss Friesland is geen Miss Nederland worden. Het is de 18-jarige Marianne Cameron van het Jereveen net slagen een van de 3 titels binnen te slepen. Naast de Miss Nederland, die aan Duitsland verchint wordt op de Miss World verkiezing, waard ook een Miss Earth en een Miss Universe kiezen. De 13-jarige Imke de Vries van Nijwanne riet deze week de Alversterentocht op haar pony. Om zijn geld bij elkaar te helpen voor een bijzondere reis naar Amerika. Zij is leerling van het Bornego College op het Jereveen zullen daar meevaren op de VOC-replica De Halve Maan. Om garing te maken moesten ze een ludieke manier bedenken om geld op te hellen voor de reis aan €800. Een vakantie werd het net, er moet heel wat gebeuren aan boord. Proefjes en je moet een Engelse presentatie geven. Je leert touwklimmen of op die ladders klimmen. En touwknopen leggen. En ja, van zulke dingen, om wat ze vroeger ook deden. Nog even op de foto als bewijs voor de sponsoren. En dan op naar de Oortsingensteden om vreed aan te komen bij de finish. En dan ben we daar onder waarsverwachting. Het bloedt nog rond een uur of 8, goed 20 graden. Letter en vannacht is er kans op mist. En morgen is het droog en schijnt te zinnen. De wind is vrij krachtig rond krachtig en komt uit het noordesten. En het is morgen tussen de 21 en de 24 graden. En dit wiet nijs in het kwad. Dadelijks heer en de sport. En Joert er dan weer om 6 uur. Nog een mooi dag verder.